Dit is de podcast van Omroep Friesland. Het Zilveren Wetter. Een podcastriege over de skiëtnis van de klassieke muziek in en uit Friesland. Geerstalling Beert Oosterhaven. Presentatie Beert Oosterhaven en Willem de Vries. Goeie, welkom bij de 6e aflevering van de podcastriege Het Zilveren Wetter. Over de skiëtnis van de klassieke muziek in en uit Friesland. De aanrande 5 afleveringen hebben geerstaller Beert Oosterhaven en ik, Willem de Vries, al van alles bij de kop gehad. De renaissance, de barok, de klassieke tijd. En we hebben een begin maken met het tijdtrek van de romantiek. Beert en ik hebben het verder gehad over lieddichters, over een soort componisten en over Frieske muzici die het werk van zulke componisten geweldig vertolken kunnen en kennen. Beert, naar wat voor tijd en hokker componisten neemt dus Joert mij in deze aflevering 6 van het Zilveren Wetter. Willem, in deze hele aflevering staat de muziekhistorische tijd die de romantiek neemt wordt centraal. In aflevering 4 van onze eigen podcast heb ik al uitgelegd wat de romantiek in de muziekhistorie inhoudt. Ik vertel het nog eens. De romantiek is de tijd van lieke na 1850 en 1915. Na het eerstnemende jaartal, 1850 dus, wordt Parijs het centrum van de romantiek. Maatschappelijk is het de tijd van industriële revolutie en allerhande technische innovaties. In een keus ontstaat, als reactie op een verstedelijking en het vervreemde raadje van het platteland, een groter verlangen, oftewel in het Fries gelangsme, naar de natuur. Het individu wordt wichtiger. Componisten lezen nog meer gevoel en persoonlijkheid in haar muziek. Dat leidt tot lange, lyrische melodieën, een soort dynamiek, een groter orkest en meer virtuositeit. De componist is in de romantiek net meer in het dienst van een koning of de adel. Het karakteristieke beeld van de componist als zelfstandig en autonoom kunstenaar ontstaat. Wichtige componisten in de tijd van de romantiek binnen Paganini, Schubert, Wagner, Brahms, Mendelssohn, Chopin en Tchaikovsky. Over die laatste drie hebben wij het in aflevering 4 van deze regel gehoord. Ik wil nu verder met 4 componisten die zonder meer tot de romantische Frieske toondichters rekenen willen kennen. Beert, waar binnen die componisten? Willem, het binnen efteren maar Dominicus A.G. Draper, hij leefde van 1869 tot 1941. Bouke Ornes Visser, die leefde van 1884 tot 1957. Jouke Douwinga, die leefde van 1890 tot 1980. En Paulus Volkersma, en die leven dan weer van 1901 tot 1972. Nou, voor een podcast over muziek hebben wij nu weer een hielskoft op het tekstwest. Let dus, voordat ik op zijn persoon en werk ingaan, eerst eens hartje naar een compositie van Dominicus Draper. Het is een lied op tekst van Pieter Jelles Troelstra en had als titel De Jest het de Simmer te Hof bracht. En de winterwind die door het gref, op in alle bloemen vertrapen, en de dremen verstallen als zjef. Mijn liefde bloeide in de Simmer, maar waard mij de jestbomen weg. De winterwind schadet de dolken, ik denk om in Simmer ook nee. De jest door den gref van de Simmer, en de winterwind giet op aan. Maar ik heb mijn liefde te Hof bracht mij klang en mij zang. Maar ik heb mijn liefde te Hof bracht mij klang en mij zang.
Dat wienen Arjen Veenhuizen, bariton, en Rix van der Kooi, piano in De Jest, het de simmer te half brocht. Een tekst van Pieter Jelle Stroelstra en de muziek weer van Dominicus Draper. Peert, doe zoest op een tekst over de persoon en het werk van Draper. Ja, Willem. Dominicus Antonius Gertrudus Draper was binnen in 1869 in Ljouwert en hij verstoort de Enschede in 1941. Hij is hikke en tuin in een gehorige winter die in de Baginestraat aan de zuideestkant deun zien de Westertjerke, het lettere Theater Romein, daar heeft er grif heel vaak west, ombouwd weer. Op zo'n wijze kon er al op jonge leeftijd het brommen van de klokken, maar vooral de toon van het kerkenorgel jaren. Na alle gedachten is al de kiem van Dominicus Draper zijn muziekcarrière lijn. Dominicus Draper studeerde violen in Amsterdam in de jaren 1884 en 1888 en nooit in 1894 nog een jaar in Parijs. Over zijn favoriete violen kom ik aans nog te praten. In 1900 stichtte Dominicus Draper een muziekschool, de Draperschool in Ljouwert. In de jaren 1890-1915 joegen leden van de Draper-familie Gaurers concerten in de combinaties duo, trio, kwartet of quintet. Dominicus Draper schreef daarvoor arrangementen en eigen composities. In 1930 joeg het Draper-kwartet, bestaande uit Dominicus A.G. Draper, eerste violen, Manne Draper, tweede violen, Andries Draper, altviolen en Agnes Draper, violoncello, alle jaren een concert voor de NCRV Radio. De Drapers kregen toen dus landelijke bekendheid. Verderop in de 30e jaren sloeg de economische crisis daar en moest Dominicus Draper composities en arrangementen van hemzelf verkeerpen om bijgelijks Roma-orkesten. Soks om dus nog wat inkomsten uit muziek te genereren. Op zo'n wijze moest er ook zijn beste violen van een hoorn doen. Zijn lieden, wij jeden al in op tekst van Pieter Jelle Stroelstra hebben, krijgt als zijn instrumentale composities een eigen toon en schaaien wat uit naar de kant van het impressionisme. Hark je maar naar dit, Jongtijds weemoed. In
Orne Horjes, basbariton en Rix van der Kooi, piano in Jongtieds Weemoed. Een tekst van Joost Hiddes Halbertsma en muziek van Dominicus A.G. Draper. Beert, doe woest nog wat kwijt hoe Draper zijn violen. Wat wie er mij eigenlijk? Ja, Willem, dat is wat een apart verhaal. Zat ik voor de muziek al zei, moest de Draper-familie in de crisisjaren voor de Tweede Wereldoorlog alle waard van om financieel tot de tijd te komen. Blijtmuziek werd verkocht, maar blijkbaar ook muziekinstrumenten, lijken als de beste violen van Dominicus Draper hemzelf. Toen ik in de 90 jaren in de muzikologische werkgroep van de Friese Academie zit, hingen gewoon werkgroepsleden het er wel zoer. Waar zou die geweldige violen van Dominicus Draper dat bedarren wezen? De wie was gruute dat instrument, het wie nu alle gedacht een amati, bij verschillende Roma-orkesten door heel Europa in gebruik west hier. Maar net in wist hoe het correct ziet. De violen wie in alle gevallen al meer als een hele eeuw porter. Ont ik op een middag een intern telefoontje daarover kregen op een Friese Academie. Het was de receptioniste, Gelbertje Bansma. En dit verhaal speelt in de 90 jaren. Ik citeer je. Dus dit hier een muzikus bij de balie en die moet thee hebben. Wij zitten aan de thee. Dat. Ik, efter mijn bureau was, naar de balie. En daar is die Leendert van der Seep. Tweede violist in het Noord-Nederlands Orkest. En violendocent aan Kunstencentrum Parnas in Ljouwert. In native Ljouwerters zei het in mij. Nou moest je zien wat ik hier heb, jongen. Daar eenmaal jemmer al jaren over in de muzikologische werkgroep. Maar ik heb hem op een kop tikt. En wat hel alleen dat er uit de kist was? De prachtviolen die het jedder van Dominicus Draper west hier. Het ding weer dus waarom in Friesland. Hoe er de correct omkomen wie, wordt er van hemzelf horen. Maar hij hier die wil het volgende willen. Hij kreeg de viool uit de kisten, stemde het instrument en speelde er voor mij een wiere serenade op. Toen de laatste nog wat spelen wie, klonk er een daverend applaus uit de kamer waar je op, dat de secretaresses van de Friese Academie zitten te thee drinken. En ontzag hier het verhaal over de Friese violist en vooral componist Dominicus A.G. Draper. Machtig verhaal, Beert. Nee, waar is je werk? Worst u uw noom meenemen? Ja, Willem. Eind jaren hebben mijn vrouw Aukje en ik een oordeel hier in Aardegeer, nou Zuidwest-Friesland, wennen. Wij werden in 1976 getrouwd. Aukje wie onderwijzeres in Aardegeer. En uw toskedokter wie dokter Sterk in Heeg. Sterk wennen en hier zijn praktijk in een prachtige, rijk ornamentaire villa. Uit Aardegeer weer rekenen wie dat Farhoorn in Heeg. Die villa wie het stamhuis van de Ielredersfamilie Visser uit Heeg. Die familie hier al zond de stand-je eeuw fortuin maken met de ielhandel op Londen. Iel uit de Friese markt werd daar namelijk van grauwjild verkocht. Zat waande die bielkerige villa in Heeg. En in die villa te Heeg Willem waard op 4 april 1884 binnen Pauke Ornes Visser. Hij verstoor op 20 november 1957 in Rome. De vissers hielden als ielaanvierders en ielverkeerders in 1938 een eigen onlisplak aan het Theems in Londen. Bouke hier hem likwijls al in 1920 losmaken uit het familiebedrijf. Hij verhuurde naar Weerder bij Potsdam in Duitsland. Daar was er groot groenbezitter. Hij hier om een geld en werkte er als journalist en als componist. In 1934 skaat er van zijn vrouw en zond wen er in Italië en in Zweden. Hij wie een man van het raad worden. Tussen 1920 en 1930 had Bouke Ornes Visser op Platduitske en Heeduitske teksten 22 sololieden componeren voor jongstem en piano. 19 daarvan binnen in 4 bonds uitjoen in Leipzig en uitvierd in Berlijn, Leipzig en Dresden.
Zijn compositorisch werk kan parallel met het werk van Mendelssohn, Schumann, Brahms en Reger. Zijn pianosettings zijn over het algemeen treffelijk verzwargen. Uit alles blijkt dat Bouke Oornes Visser een man van talent en vakmanschap was. Visser zijn werk Willem docht ijs in neet onder van dat van Schumann, Peter Cornelius en Hugo Wolf. In het jaar 2000 had Dr. Bernhard Smilde een verslijnde uitgifte van alle 32 liederen van Bouke Oornes Visser bezwaren onder de titel De toon in mijn hart, de toon in mijn het. Het was de eerste uitgifte in de Nijriege Musica Frisica van de Friese Academie en ik was de eindredacteur. Let is nou, bij aansluiten, hartje naar zijn vakkundig schreeuwend sololied van Bouke Oornes Visser uit Heeg. De tekst is oorspronkelijk van Arno Holz in het Heeg-Duits, maar Bernhard Smilde had hem verfrisket ta Meerke. Ik koe hem borset, dat hemelsche ben, de wind ook in het woord leidt te resten. En tripje de wijk aan brossimer en mij, zal serie die willen lang nesten. In een beemt op een heven waar wind niet beweegt, als wit zich in smook is in bedje. En zijn broer kan zacht aan de dom, en sloepte van blutje naar blutje. O nee, komt mij oor als een vreemd avontuur, het tript en het roos en het reinde. En ook hoe ik het ken als wie ik hem ben, dat die maten haar waters blijende. De nacht verloort keer en samen nog heer, wie het deed met merken der wapen. In het geharden was geheugen, waarom in het hemelhoes roepen. Een prachtig lied van Bouke Oornes Visser. Uitviert door Jenny Heisma, sopraan, en Rix van der Kooi, piano. En dat wie het merk op tekst van Arno Holz in de Friese oerzetting van Bernhard Smilde. Beert, zulke lieden smijt je wat mij onbelangrijk wel meer. Maar doe hier ik nog een Friese liedcomponist in de portefeuille, toch? Dat komt uit Willem. Nog een liedcomponist in portefeuille. En wij zullen het nu namelijk hebben over Jouke Douwenga. Die Jouke Douwenga die waard in 1890 binnen op een vochtel bij Appelskeer. Zijn huid wie derde haat van de squallen en ik was gelist van het jerken. Jouke kreeg zijn eerste muzieklessen dan ik van zijn huid. Later doet er in Den Haag ontwerp wie als handelsagent, namen piano- en theorielessen bij Karel Textor en Dirk Schaefer. Nadat er hem met zijn eerste vrouw Wilhelmine Rieder in het Duitse Hamburg naar Wien zet hier, studeerde derde theorie en compositie bij Wilhelm Richter. Door het nazi-bewaard zeer hem dwongen om waarom naar Nederland te gaan. Met zijn huishouding hij ondertussen 5 bijen, vestigde hem in Schiedam en later in Doorn. En in het laatste plak is er van jontje 40 jaar ontzien in jontje 80 bleun. Jouke Douwenga had hem altijd sterk met Friesland verbonden. Zijn composities op vocaalmaat ben ik praktisch alle jaar op Friese teksten. Op instrumentaalmaat schreeuw onder meer een striekkwartet en violen en pianostukken. De meeste bekendheid kreeg Jouke Douwenga trots zijn 2 pianoconcerten met orkest. Beide concerten zijn uitgevoerd door het Promenadeorkest onder leiding van Willem van Otterlo. Net de meeste dirigent dus. Gewoon van Douwenga zijn vocale werken binnen in de tijd uitgevoerd door het NCRV Vocaal Ensemble. En de correctneemde instrumentale en vocale werken binnen alleer door de NCRV opgenomen en lees daar dus nog in het archief. En dat zal nou alle gedacht het archief van Beeld en Geluid wezen. De beide pianoconcerten binnen ik door de Noord-Duitse Rundfunk uitgestuurd. Nevens een mededeling om mij van Jouke Douwenga zijn zoon Jolle had het Boston Symfonieorchestra
de pianoconcerten van zijn heid ook uitviert. Dus die hebben ik in Amerika klonken. Jolle Douwinga, hij stoor in 1994 die mededeling om mij op 18 november 1993. Die dag droegen hij en zijn vrouw het nalaten compositorswerk van Jouke Douwinga, namelijk officieel oer, aan het Fries Muziekarchief van de Friese Academie. Beert, du hast nou heel wat verteld over Jouke Douwinga, zijn leven en werk. Maar in wat voor stijl werkte hij eigenlijk? De stijl van Douwinga zijn composities, Willem, is duidelijk romantisch klassicistisch. Zijn liederen binnen betiden zelfs bij het sentimentele om het oor. Maar hebben wel altijd een grote meedeelsemis. Hark maar eens naar dit witse lied op tekst van S.S. de Jong. Toch
Voor de tweede keer in de aflevering 6 van deze podcast Jenny Heisma, sopraan, en Rix van der Kooi, piano. Ze vertolken deze keer op tekst van S.S. de Jong het Witsellied van Jouke Douwinga. Beert, aan het eind van deze aflevering 6 van het Zilveren Wetter woest het eigenlijk nog oer Paulus Volkersma. Ik zou zeggen, bronlos. Ja, Willem, dan kiest die Griff, de componist Jacques Vredeman, nog in het zin brengen. Maar waar wij deze podcast riegen 5 afleveringen uit einzetten. Nou, wil ik de wichtigste Friese componist Sons Vredeman in begin 19e eeuw is Paulus Volkersma. Hij was binnen op 15 januari 1901 in Wommels en verstoor op 4 mei 1922 in Aarleboorn. In 1906 verhuisde Paulus Volkersma met zijn huid Johannes Volkersma en zijn mem Antje Venema en die haar een orentraaiband naar Belsum. Paulus kreeg daar zijn eerste violenlessen van de onderwijzer Groenewold. Na zijn opleiding aan de Rijkskweekschool in Maastricht, een heel eind van huis dus, werd Paulus Volkersma squalmaster. Eerst tijdelijk in Ljouwert en Sondel, later vast aan de Iepenbierenlegere squallen van Aarleboorn. Aan die squallen had er meer dan 40 jaar steen. In 1957 trouwde er met de uit Wenen afkomstige Helga Kek. Ze kregen 4 bij. Maar Beert, hoe ging het verder? Bij Volkersma zijn muziekopleiding doet er al onderwijzer weer. Willem, Paulus Volkersma het wat piano- en harmonielessen volgen bij de Ljouwerter musicus Willem Zonderland, maar wie als componist voor het grootste pad autodidact. Hij hier een natuurlijke oorlis van muziek en zijn wetenschappelijke belangstelling bracht hem tot zelfstudie. Hij hier niet aan het contrapunt bij Bach en verdiepte hem daarom in die zijn werk. Verder maakt er ingeënt studie van de partituren van de Weense klassieken, Haydn, Mozart en Beethoven dus. En van romantici als Schubert, Schumann, César Franck en Claude Debussy. De modernen spreken hem minder aan en hebben hem ook minder beïnvloeden. Beert, in wat voor muziekgenres had Paulus Volkersma zo actief geweest? Doet er zijn vakkennis 1 keer opdienen hier? Willem, het binnen werken van allerhande genres. De volslaande lijst van Volkersma zijn werken bevat het 77 opusnummers. En dan binnen er nog vrij wat zondernummer. Paulus Volkersma schreef koorwerken, mooi en zonder begeleiding, orkestwerken, kantates, toneelmuziek, een songspel met als titel De Jonkerboer, kamermuziek en liederen voor solostemmen en piano. Op die laatste 2 genres, kamermuziek en liederen voor solostemmen en piano, wil ik nou wat dieper ingaan. Allereerst op een kamermuziek. Kamermuziek, Willem, is muziek van een lieds, instrumentaal of vocaal ensemble. In een enkelvoudige bezetting, bijgelijks duo, trio of kwartet. Dus elk instrument of elke stem is 1 keer bezet. Een heel mooi blaastrio van Paulus Volkersma is dat in Bes. Voor hamboy, hamboy is het Friese woord voor hobo, klarinet en fagot. En dat het dan als opusnummer 64. Het is kreun in 1957, het 4e deel en werd uitgevoerd door het Volkersma trio, bestaande uit Geertje van der Meulen hamboy, Liana Freudenhel klarinet en Dirk Meijer fagot. Harkie naar het Allegro uit dat blaastrio.
Het Volkensma Blaastrio speelt het laatste deel, het Allegro, uit Paulus Volkensma zijn Blaastrio in Bes voor Hamboy, klarinet en fagot opus 64. Het is, Lico zijn, een compositie uit 1950. Peert, moest er nog wat meer zeggen over deze compositie? Ja, Willem, zonder al te technisch te worden, nou even dit. Voor de oefenharker is het duidelijk dat Volkensma in zijn Blaastrio opus 64 waarom griept op A. de weelderigens van de barok, op B. de motiefverwerking van de klassieken en naar C. de instrumentatie van het romantische tijdrek. Hij bereikt op zijn wijze een synthese van oude verworvenheden en componeert een bijzonder noffelijk in het gehoorlezend speelstuk. Beert, de woest stilstem bij Volkensma als componist voor solostem en piano. Ja, Willem, dat wil ik doen aan de hand van 2 lieden van Paulus Volkensma. Lied is nou, om in de sfeer te komen, voor dadelijk een harkje naar het eerste lied. Hier binnen Tetje van der Kooi sopraan en Lieve Cinema piano in een tekst van Alder Deelstra en een compositie dus van Paulus Volkensma. Het vanken op een boetjesbank. Het vank op de boetjesbank scheelt hier pas heden roende. Haar deze douches mechjes mang de vonken van de jode. En hij streelt dit waarom hem als vlinders in de zijne. Het mag het leven vinden en mocht door haar randlid heen. Ja, scheelt en draait en scheelt, het broodje wordt het minder. Zo wie gauw de ei bezielt en hoe die scheelt het tinder. En lang het zal die mooie dreef van doe en nou en later. Dan spant de eerste volgende trippel je wetter. Een lied van Paulus Volkensma op tekst van Aldert Deelstra. Tetje van der Kooi sopraan en Lieve Cinema piano. Vieren het uit, het vanken op de Boethuisbank. Beert, doe woest dit lied Jerdelit als opwarmer voor een oorlied van Volkensma. Dat is wat meer hoe fascisten woest nog? Ja, Willem. Onder kladjes en schetsen van Paulus Volkensma zijn hoorn, die het bewaren blijven binnen in het Fries muziekarchief, is te zien hoe er met de compositiematerie wrakselen had. Zijn werken tjoeg van innerlijke spanning en emotionaliteit, die er, om zo maar te zeggen, onder beheersing brengen woord. Een prachtig voorbeeld daarvan is te vinden in het lied Toezenen van Simke Kloosterman. Een sequence, Willem, maar dat wist u misschien ik wel, is de voortzetting van een motief of een toonfiguur door herhaling op oren toonhechten. In het slot van het lied Toezenen broekt componist Paulus Volkensma eerst een delgaande sequence van een hele meter, dat doet er 2 keer, en daarna een stigende sequence van een hele meter, 3 keer efternoor. Om dan in een hartstochtelijke, lange hegenoot uit te sluiten. Nou, die passage, Willem, kan rekenen worden tot de meest bezielen die het op Friese tekst besteedt. Hark je nou naar dat bijzondere lied Toezenen. Toezenen binnen de paden gehen van het leven Toezenen reisgen Saphir, Saphir, my smette, my liefde, my klare. En ik ging diezelfde bij, o liefste, ik jerde dij kom.
Haast niet te volgen zijn, Beert. Dat wie inderdaad een prachtig lied van Paulus Volkertsma op tekst van Simke Kloosterman. Het waard uitvier toch Ben Brunt, bariton, en toch Lieven Cinema, piano. Nou ben we haast aan het eind van deze podcast hoe jouw romantische Friese componisten van lieden en meer. Maar Beert, moest ook nog wat meer zeggen over diezelfde Paulus Volkertsma? Ja, Willem, nog één ding. Ik heb al verteld dat Volkertsma als band violenles kregen. Zijn kennis van de violen en van strikersmuziek in het algemeen had hij gebruikt bij het schrijven van een paar geweldig mooie strikkwartetten. 2 van die kwartetten, dat in G opus 10 en dat in D opus 28, binnen in 2014 opgenomen door het Vondelkwartet uit Amsterdam. In 2015 had Jos Boerland van Alouet Records van de Jouwer die opname uitgebracht op het CD-album De Vondelkwartet Plays Paulus Volkertsma. Van dat album, nou, bij aansluiten uit het strikkwartet in G opus 10 het Vivace. En dat wie het Vondelkwartet in het Vivace uit het strikkwartet in G opus 10 van Paulus Volkertsma. Dan te bedenken dat Volkertsma nog maar 24 jaar oud weer, doet er dit werk in 1926 componeren. En ze hebben aan het eind komen van deze 6e aflevering van het Zilveren Wetter. We hebben het gewoon over 4 romantische Friese componisten. Te wippen Dominicus A.G. Draper, Bouke Anders Visser, Jouke Douwinga en last but not least Paulus Volkertsma. Beert, waar en wat gast van aflevering zo'n op het programma eigenlijk te staan? Ja, Willem, in aflevering zo'n van het Zilveren Wetter zullen wij gaan over het leven en werk van 2 let-romantische componisten, namelijk Jan Slofstra en Bernhard Smilde. En maken wij een begin met de moderne tijd, terug in het werk van onder oren
Piet Post te doeken. Ons vier deel 6 van deze Riege het Zilveren Wetter. Elk deel is eigenlijk weer opsplitst in 2 aparte delen. In mijn tekst en het verhaal van Beert Oosterhaven natuurlijk en ondergetekende. En die oren is alleen maar pure muziek. Dat is waarom te jaren op YouTube en iTunes. En net op Spotify. Daar staat wel weer de gewone podcast. Graag een deel song.